Wij zijn de meiden van Fleuren en wij runnen samen het bedrijf Minitree.nl. Minitree.nl zorgt ervoor dat eigenlijk echt iedereen gewoon fruit kan kweken in zijn eigen tuin. Het zijn namelijk fruitbomen die heel eenvoudig zijn om te onderhouden. Je hoeft ze namelijk niet te snoeien en je hoeft ze ook niet te spuiten tegen schimmelziektes. Het is nog nooit zo eenvoudig geweest om je eigen fruit uit je tuin te halen. En hier ziet u dus de Minitree zoals u hem in uw eigen tuin kunt hebben staan. Een smalle boom, weinig onderhoud, dus niet te snoeien, hij groeit in de hoogte. Prachtige appels, u kunt hem hier als haag planten met 50 centimeter plantafstand of gewoon enkel in uw tuin. Een hartstikke mooi product met weinig onderhoud. Nou, de Minitree zoals wij gedacht hadden, dat moet een sprankelend, prachtig product zijn, origineel en zelfs uniek. Wij hebben al ons gevoel erin gelegd. We hebben gekeken naar de verpakking. Wat willen wij? Wat zouden wij willen ontvangen? Dan wil de consument dat ook. Dus we zijn gekomen met, vinden wij zelf gewoon een mega sexy product. Minitree is een succes omdat wij vanuit een totaal andere hoek zijn gaan kijken naar hoe je met je fruit in je eigen tuin kan omgaan. En we hebben geprobeerd om dit op een hele andere manier op de markt te zetten. Het is een heel leuk cadeau wat je heel eenvoudig kan gaan geven. Gewoon via internet bestellen en het wordt thuis bezorgd. Hoe origineel kan je zijn? Die worden hier dan in de loods ingepakt. Als ze verstuurd worden, komt er een omdoos omheen. En dat gaat via DPD komen die hier 2 maal in de week ophalen. Dit jaar zijn we met een 3-tal specials op de markt gekomen. De felicitatieboom, de geboorteboom. Deze 2 kun je personaliseren door de naam er dus op te zetten. En de decemberboom, ideaal als relatiegeschenk. Minitree is nieuw, innovatief, makkelijk en super sexy.